Hallo, dis weer Annelien. Het was een vrijdag bij die school en ik approach die girl. Fris gedressed, das om, ik lijk gedisciplined. Ik vraag van haar, zei je guys, she is complicated. Ik sta toe terug, ik kap het silent en ik vat het cool en kalm. Ik is straightforward guys, even habits op mijn mind. Ik krijg een nummer, stap toe weg, want ik is op een andere missie. Fast forward bij de huis en ik slide toe in de DM's. Alles loopt too good en lekker. Of course, zal het vies van Hanno, hij brengt die pressure. Ze zei mij, Hanno, ja, ik fokken met de conference. Ik maak je message en ik hoop het met een nieuwe topic. Fast forward, is weer maandag en die girls van zelf maar recht is van Garilla. Conversation heel lekker, ze wil mind games. Fuck, ik like a girl, money like ja, I should turn on in het chillin'. 5 minutes in de company, ze heeft een lekker vibe. Die girl is decent, ze is good voor je skaat, is een 10. Met een sushi slinde body, zij die prinses van de princess. Zo ik maak van mijn queen, 2 maanden vlieg voorbij en ik verstaan die girl van buiten binnen. Mind you, ik en prinses begin date. Op een vrijdag in de club en ik zal dus aan mijn broesje, maar niet te lankie. Ik zet mijn phone, als prinses wat ik koor bij hetzelfde tijd. Zet het zal ik samen met kiezen. Nou kiezen kind van prinses, maar kiezen is te nosy. Ik stap toe weg, ik telefoon op in, is daar wat kiezen terug. Wat ik fucking noem met kiezen, bij ander leven prinses. Ze zei mijn babyboy, spin mijn blok, ik wacht op die hoek. Mijn na aankomst zie ik prinses als getraumatized. Ze zei mijn hand, ze mijn hart, ze hoort veilig. Of course zal ik het doen, man, zij is mijne. Fast forward 2 weken, en dingen raak nou missie. Prinses wil laat distance, om reden nou van kiezen. Want kiezers wil nog stories, en kiezen wil nog inwies. Op een woensdagmiddag, ik krijg een message van de braak. Vraag hem, is je girl, let zo pas op je God ziet. Ik vraag hem, wat? En is Steven, maar je piek. Mijn hart is nog een kraak en mijn hart is nog een brik. Ik heb die girl lief gehad, wat zij het mij van ik kom toe bij de huis. Ik heb moed van mijn emotions wat nou ook. En ik stuur van haar message, zij reply, wat ik los van haar bereid. Ik spin toe bij die Joel, fuck ik kreeg wie van kiezen. Bij kiezen zit met een bekesserie en Kiara is een ex van mij en Kesserie was een vrijland. Voor ik wist dat hoor ik van kiezen, zij zei Hanno, ik het bij je op mijn brain. Ik zoek jou in mijn company. Niet te lang, ik is een kiezer, is een company. Ik waar niet op Kesserie en Kiara, ik zet het ook dus aan mijn kiezen. Kiezer raak notatie en kiezer raak de dronkie. Vibe is down en ik loop dus aan mijn kiezen. Ik vat voor kiezer het joint toe, maar kiezer wil je verstaan niet. Kiezer wil met mij wies fast forward, is hier niks dag en ik maak mijn oren op. Ik kijk rechts, ik kijk langs, hoe collega ik langs en kiezer. Ik maak voor kiezer wakker. Ik vraag voor kiezer wat, go aan, alweer kiezer voor mijn shit. Als dank je voor je aan, het is